Daisy, okay. Welkom mensen, dit is de lezing voor de derde week van de maand van maart. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, positive alignment of energy. Wat zien wij hier is dat de rechter heeft gezien wat jullie rammensen heeft gedaan. Sommige van jullie. En een eind kwam, een huge explosive tower moment, een eind kwam. En ik zie dat de rechter geven een stiermaker of stembogel de win, de voordeel, omdat ze erachter gekomen dat jullie rammensen op deze vrouw oneerlijk behandelen. Jullie rammensen hebben soms soort van data-informatie genomen van deze vrouw. Jullie rammensen hebben soms soort van contracten in naam van deze vrouw en deze vrouw informatie verbruiken. En deze vrouw is gewonnen en de rechter vraagt dat je terugbetaalt alles aan deze vrouw. Nou, deze vrouw is een stiermaker of stembok. Jullie hebben deze vrouw informatie, data of zo, of iets tegen deze vrouw tegen gespeeld in het verleden. Mensen is nou van op de hoogte en recognize wat jullie ram heeft gedaan. Maakt niet uit, het is, dat deze persoon is nou gewonnen over jullie rammensen. Omdat mensen komen achter dat deze persoon is weggelopen van een situatie, van een positie. En jullie rammensen hebben deze persoon informatie of gegeven, doorgegeven en verbruik. En ik zie huge conflicts omdat de rechter einde de oneerlijk spelletje. En ik zie dat de rechter offer deze vrouw liefde, omdat de rechter is nou van op de hoogte en zie wat jullie rammensen hebben gedaan tegen deze vrouw. En hoe jullie rammensen gebruiken en creëren soms soort van contract rond deze vrouw, zonder deze vrouw heeft te weten wat jullie hebben gedaan. Dus ik zie de rechter staan daar en zegt nee, jullie rammensen moeten alle cent terugbetalen om deze vrouw. En hier de rechter gaat zeker creëren some sort of a nieuw contract voor een vrouw. Dus dit is een situatie waar sommige van jullie zakenman hebben some sort of a unfair spelletje waar je gebruikt iemand anders informatie om geld bij te komen en dat komt uit. Het tower moment komt op voor een Leeuw Boogschutter person en eind komt voor deze vrouw en haar kind. Mensen is nou van op de hoogte dat there was some sort of an oneerlijk spelletje. Ik zie dat de nieuw contract wordt gecreëerd voor een stiermaker of stembok vrouw. Vanwege doordat mensen is nou van op de hoogte wat een Leeuw Boogschutter vrouw heeft gedaan. En iets voor een kind of voor een jonge persoon door een contract te creëren op namen van deze vrouw en geef het aan een jonge persoon. Mensen is nou van op de hoogte wat is hier gebeurd. Dus ik zie some sort of a probleem. Sommige van jullie dat hebben kinderen, some sort of informatie komt naar je over je kinderen. En heel veel van jullie proberen some sort of a issue, problem te balanceren. Zaterdag hebben jullie problemen met je relatie of met je huwelijk thuis. Iets van de verleden over je partner is nou boven water gekomen. En some sort of a problemen in je huwelijk thuis. A transition komt op. En mensen is nou van op de hoogte wat jullie rammensen hebben tegen een visperson gedaan. En hoe jullie rammensen hebben gecreëerd some sort of a problemen voor een visperson. Mensen is nou van op de hoogte hoe jullie rammensen hebben een visperson en een stiermaker of stembokperson tegengewerkt en heel veel geld over de rug van deze persoon gekregen in het verleden. Oké? Je wenste en droom, dames en heren, oude dames, kom niet door vanwege doordat
jullie dames hebben iets in het verleden gedaan. Dat is nou zichtbaar dat je hebt stiermaker of steenbok person teken gewerkt. Mensen is nou van op de hoogte wie deze person is en recognize dat deze person heeft echt stevig in zijn schoenen gestaan en laten zien de oneerlijk spelletje dat was creëerd. Zo'n oneerlijk spelletje dat was teken een stiermaker of steenbok is gespeeld. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen zien data informatie en zet ze daar. Problemen is hier voor vrouwen. Vrouwen van alle leeftijd. Some sort of problemen dat jullie vrouwen hebben mee te maken. Problemen in de huwelijks. Problemen in je samenleven. Problemen met je gezondheid komt op in deze week. Getrouwde mensen, je komt echt in de clinch en in het problemen met je partner. Het komt best wel op. Je ziet dus hier. Sommige van jullie vrouwen krijgen, hebben soms soort of onderzoek gedaan. Je krijgt om te horen en je krijgt soms soort of bericht dat iemand niet goed is of de onderzoek of de resultaat is niet goed. Soms soort of gezond problemen. Some is voor jou, some is voor je partner. Dus, wat is gebeurd? De waarheid is nou even boven water gekomen. Een eind komt voor een weeskal person. Jullie rammensen staan stevig in je schoenen, maar toch mensen hebben bewijzen dat het is niet juist wat sommige van jullie hebben gezegd. Heel veel van jullie moeten een stiermaker, steenbok, kinderbijslag even gaan betalen. Of je moet deze persoon heel veel geld gaan terugbetalen vanwege deze vrouw informatie was verbruikt in een verkeerde manier. Het tower moment is hier voor jullie dames, 50 jaar en ouder. Some sort of issue, problemen kom op waar mensen nou recognize wat jullie oude dames, niet allemaal, het is gewoon mensen. En de tower moment kan dat jullie hebben soms al wat onderzoek genomen en de resultaat komt in deze week en het is niet goed, oké? Sommige van jullie komen achter dat some sort of relatie dat je had in het verleden. Mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat was creëerd en is als even jullie en je partner hebben some sort of problemen omdat je partner komt achter dat sommige van jullie hadden iemand anders in de verleden, oké? En eind komt, informatie komt binnen over iets wat jullie hebben in het verleden gedaan. Dat komt tot een eind nou, omdat mensen recognize en zien wat is gebeurd, oké? Soms soort van data-informatie is nou even boven water gekomen en mensen hebben gezien. Heel veel van jullie rammensen denken om je huwelijks te verlaten, oké? Omdat soms soort van data-informatie komt uit over je huwelijks en je denkt om je huwelijks of je samenleven contract te verlaten vanwege door informatie is nou boven water gekomen. Het is een moeilijke week. Heel veel van jullie proberen soms soort van relatieproblemen te balanceren uit. Dat soort van situatie komt even boven water. Dus wat zien wij hier? De transition komt. Een transition komt. Oké, some sort of eind komt voor jullie rammensen en de eind effecten, huwelijks, oké, een eind van een zaak, een eind van werk, een eind kom in, is dat jullie het hebben in het verleden gedaan, het is nou tot een eind gekomen, oké. Heel veel van jullie hebben gehopen dat je wensen en je droom worden in vervullen. Het gaat niet lukken omdat mensen hebben gezien dat jullie rammensen even een stiermaker, steenbok vrouw in het verleden teken gewerkt.
Dus het komt even nou boven water. Dus informatie komt hier even boven water. Emotional dag, maandag, dinsdag is vuur. Woensdag is ook emotional. Donderdag, alles is nou even boven water gekomen. Vrijdag, sommigen van jullie denken om een nieuwe start te gaan maken. Soms soort van nieuwe zaken komt binnen. Dat soort van situatie is hier. Maar moeilijkheid is hier. En heel veel van jullie rammensen proberen en is aan het nadenken om je relatie. Heel veel van jullie rammensen hebben huwelijksprobleem of relatieproblemen. En je denkt om je huwelijk of je relatie te beëindigen vanwege doordat je recognize deze problemen worden niet zo opgelost worden. Oké. Sommigen van jullie misschien hadden some sort of gezondheidsklachten. En some sort of nieuws komt hier uit. Mensen nou zien wat is gespeeld. Some sort of gezondheidsklachten. En some sort of genezing. Maar je krijgt de resultaat. Het is niet goed, maar toch hulp komt binnen. Oké. Dus het is een week, dames en heren. Er is geen vraag hierover. The well-wishers, the wisdom, power of the divine, the well-wishers komen even boven water in deze week voor jullie. Dus ik hou van jullie. Het is een zeer instabiel week, maar toch het leven gaat door. Namaste. Oké. Leo's, het is de derde week van maart. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Nou, we zien emotional problemen, problemen met de rechter of some sort of a conflict. Jullie hebben gecreëerd vijand tegen een steermaker of standboard persoon over geld en de geld is niet van jullie. Ik zie problemen met vrienden. Een eind komt tot some sort of a problem dat je had met vrienden. Mensen hebben nou achtergekomen some sort of a oneerlijk spelletje met heel veel geld. Wat was gecreëerd. Heel veel van jullie proberen een steermaker of standboard teken te werken. Mensen hebben gerecognized dat jullie Leo's hebben gelogen over een steermaker of standboard persoon. En de rechter is nou keihard even deze persoon te beschermen. Omdat de rechter staan op tegen jullie Leo's. Omdat jullie Leo's hebben gecreëerd some sort of a logens over een steermaker of standboard persoon. Een vrouw, een zakenvrouw. Mensen is nou van op de hoogte some sort of a oneerlijk spelletje. Dus wat we zien, emotional problemen met vrienden. Over geld, jullie Leo's hebben. Moeilijkheden, jullie Leo's willen vooruit gaan. Maar je creëert zoveel vijand dat je wordt geblokkeerd. Victory over some sort of a conflict. Maar de rechter hebben achtergekomen dat jullie Leo's niet eerlijk en oprecht. Omdat de geld was voor een steermaker of standboard persoon. En jullie Leo's have created some sort of a delusionary situation. Dat een steermaker of standboard vrouw de geld niet had gekregen. En ze komt keihard op jullie Leo's voor wat je hebt gedaan. Oké, mensen dat is op zoek naar nieuwe werk, nieuwe baan. Ja, het komt best wel in. Goed nieuws komt voor sommige van jullie Leo's. Dat had some sort of a conflict, some sort of a goede nieuws komt. Mensen recognize dat geld dat sommige van jullie Leo hebben. Je kan niet vertellen hoe kom je aan de geld. En mensen recognize that there was some sort of a oneerlijk spelletje hoe sommige van jullie Leo's komen aan heel veel geld. Emotie. Jullie Leo's willen vooruit gaan, maar de rechter staan in het teken op, of iets staan je teken op, omdat er is some sort of oneerlijke situatie met geld. Wat jullie Leo's is bijgetrokken in. De rechter is hier. Ik zie moeilijkheid voor sommige van jullie Leo's.
vrienden, jullie Leeuws have some sort of a problem, emotional situatie met vrienden, maar je komt best wel daaruit. Some sort of a beoordeling komt op, je komt daar best wel uit, oké? Nou, some sort of a situatie waar jullie Leeuws willen vooruit gaan, je willen either terug naar je moeder, some sort of a beoordeling komt uit over je moeder, some sort of a rise situatie komt op voor jullie Leeuws, however this is. Mensen now recognize, sommige van jullie Leo hope for some sort of a conflict te einde te komen over heel veel geld. Oké, sommige van jullie wil gewoon some sort of a conflicts te beëindigen. Dus je kan heel veel geld krijgen, het gaat niet lukken. Omdat mensen komen achter dat het geld is niet van jullie. Dan hebben wij some sort of a reis. Sommige van jullie willen gaan reizen, even gaan reizen, op reis gaan, om naar je moeder toe. Maar some sort of a beoordeling komt op, oké? Some beoordeling komt op. Dus mensen is nou van op de hoogte. Dus ik zie dat heel veel van jullie hebben conflicts over heel veel geld. Maar de geld is niet van jullie. However, de situatie is gespeeld. Mensen recognize dat de geld is niet van jullie. Mensen is nou van op de hoogte, Leo. En recognize dat de geld is niet van jullie. Dus ik weet niet hoe dat spel en hoe het affect sommige van jullie. Als jullie zijn op zoek naar een nieuw start, een nieuw werk, nieuw werkgelegenheid. Ja, het gaat lukken, oké? Dus als jullie is op zoek naar een nieuw werkgelegenheid, yes. Als je bent op zoek naar een nieuwe relatie, yes, oké? Als je wil een nieuwe start met iemand, yes, het gaat je best wel lukken, oké? Dus dit is een week waar door moeilijkheid over geld en problemen over geld, je krijgt some sort of a nieuwe start, whether it's in relatie, whoever this is, some sort of a nieuwe start komt. En het is alleen voor Leo's dat was oneerlijke tekengewerk. Het is voor Leo's dat was oneerlijk tekengewerk. Dat is het voor. Oké. Now, jullie krijgen de energie van de rivier koning. De rivier koning, het gaat met de flow. Een eind komt. Een eind komt naar een issue, een probleem, een situatie. En ik zie dat some sort of a apology. Excuses worden aangeboden. Dus echt een eind komt hier aan. En some sort of a excuses worden aangeboden aan een issue, een probleem, een situatie. En het is tijd voor jullie los te laten. Loslaten deze issue en deze problemen. Loslaten. Als je niet loslaten, kan je niet vooruit gaan in het leven. Dus het is tijd om jullie los te laten, omdat daar is geen win in een situatie voor sommige van jullie Leo's, oké? Er is geen win in een situatie voor sommige van jullie Leo's. Dan zien wij dat de rechten staan op en daar moet some sort of an excuses worden aangeboden. Omdat jullie Leo's hebben creëerd some sort of a problemen. En het is als de rechten staan op en zegt, ja, je moet je excuses aangeboden omdat je hebt gecreëerd heel veel problemen en issue. En de excuses worden aangeboden. Of jullie Leo's krijgen excuses aangeboden of je moet excuses gaan aangeboden. Omdat de rechter is nou van op de hoogte wat is hier gespeeld. Dus het is een week, dames en heren. Het is een beetje woe week, oké? Nou, ik hou van jullie en ik ga het even zeggen namaste tot de volgende keer. Welkom boodschatten. Het is de derde week van de maand of maart. Alright, boodschappen. Wat hebben wij hier? Some sort of a news come out over some sort of a distressful, oneerlijk spelletje. Verdriet is hier omdat het eind komt voor een situatie. Dus jullie boodschappen wensen have a steer
Mark of Stenbock person teken gebruiken. En de energie van de dove. En verdriet is here. En jullie boodschappen mensen hebben een Stenbock person en een vis person teken gewerkt voor heel lange tijd. En probeer te blokkeren a new start for a steer Mark of Stenbock person. En de universe komt in en zegt, nee, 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 het gaat niet lukken, het gaat niet gebeuren. Je hebt te ver gegaan in een issue en een situatie. Maandag is heel veel communicatie. Communicatie, sommige van jullie boodschappen mensen willen een nieuw start voor een crave person, het gaat niet lukken. Dinsdag, some sort of a collaboration that jullie had gehoopt, that some sort of a new start, you will some sort of a new start creëren. Dat gaat ook een situatie komen in waar mensen komen achter dat jullie Sagittarian het collaborate met andere mensen om some sort of a new contract te creëren. Oké? En mensen is nou van op de hoogte wat jullie boodschappen mensen heeft gedaan. Verdriet, nieuws komt, verdriet over een nieuw starten. Some sort of a beslissing moet gemaakt worden. En dan we zien some sort of a beslissing over een nieuw contract. Dat sommige van jullie boodschappen person creëren om te blokkeren voor een steermaak of Stenbock. Het gaat niet lukken. De steermaak of Stenbock verdriet voor een crave person. Maar de steermaak of Stenbock person krijgt de nieuwe stad. Sommige van jullie boodschappen worden aangepakt. Vrienden en netwerk is now over. Some sort of a beslissing is gemaakt dat een eind moet komen naar de oneerlijk spelletje dat jullie hebben gecreëerd. Een vis krijgt een nieuwe contract en staan stevig in zijn schoenen en beëindigt some sort of a communicatie tegen u en ze. Oké? Some sort of informatie over je kind, over een nieuwe school kunnen binnenkomen. Verdriet is hier voor sommige van jullie boodschappen mensen, some sort of a beslissing. Moeten best wel binnenkomen omdat some sort of a problemen. Heel veel van jullie krijgen some sort of a nieuws. Dat is niet goed ook. Oké? En de nieuws kan over je kind of de nieuws kan over iets wat je zit aan te werken. Dat je had gehoopt om te creëren. Some sort of a new situatie. A crave, some sort of a communicatie come in voor a crave. Mensen recognize that a crave have too far gegaan om some sort of a oneerlijk spelletje te tekenen en steer, maak of Stenbock. Mensen is nou van op de hoogte dat jullie boodschappen had iets mee te maken met deze situatie, oké? Heel veel van jullie boodschappen moet best wel heel veel geld gaan terugbetalen. Some sort of a communicatie is binnengekomen en sommige van jullie boodschappen moet heel veel geld gaan uitbetalen, oké? Van some sort of a schade. Schade wat jullie hebben gecreëerd. Whoever jullie hebben gecreëerd de schade, je moet het schade geld gaan uitbetalen. Omdat sommige van jullie boodschappen vrouw heeft some sort of a schade aan iemand reputatie gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of a communicatie komt binnen. Dat een netwerk of contract gaat niet door. Some sort of a collaboration dat jullie willen doorgaan. Informatie is nou even boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of an oneerlijk spelletje dat was gecreëerd. Een beslissing is nou. In deze week komt een beslissing daarover. Is zoiets als de energie van de zon. Een einde en een tower moment. De zon, de eind en een tower moment. En het is een week waar vrouwen worden gepakt in deze week. Voor iets wat jullie vrouwen hebben gecreëerd. En some sort of a problemen, issues dat jullie vrouwen hebben gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte. En het eind komt hierin omdat mensen recognize
de oneerlijk spelletje dat was creëerd. En het staat als de universe komt in. Als daar is die energie van de zon verschijnt. Iets dat was aan het spelen en bring it tot een eind. Dus jullie boodschap aan mensen, verwacht soms een groot eind dat komt binnen. Mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd en wat is gespeeld. Dus de Art Prince is here. En de bericht van de Heart Prince, het zegt de geest, communicatie en attentie. En verdriet over heel veel geld. Verdriet komt op over heel veel geld, de boodschap de vrouw, vanwege soms soort van oneerlijke situatie dat je bent terug binnengekomen, dat je probeert iemand reputatie kapot te maken en creëert heel veel problemen. En ik zie dat je krijgt soms soort van break, dat je moet heel veel geld gaan terugbetalen. En mensen is nou van op de hoogte dat was some sort of oneerlijke situatie waar jullie boodschap mensen was terechtgekomen. Verdriet voor jullie dames. Omdat jullie dames met heel veel geld even gaan terugbetalen. Mensen is nou van op de hoogte wat jullie dames hebben gedaan. Verdriet dat je gaat veel geld kwijtraken voor sommige van jullie dames. En dat is omdat je hebt gecreëerd iets in het verleden. En nu het komt een beetje bloed buiten. En mensen is nou van op de hoogte. Dames en heren, ik moet gaan. Er is een rare week, dames en heren. Zeer rare week. Zeer vanaf daar. Namaste, tot volgende keer. Welcome, Ophiuchus. This is the derde week. The week begins from 18 tot en met 22, 21. 15 tot en met 21. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Het is een positieve week. Nou, we zien beoordelen op de energie van een groep van mensen dat creëert some sort of a problem voor een couple. A cycle is now over. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of oneerlijk spelletje tegen een couple. De moeilijkheid dat sommige van jullie hebben met je vrouw, dat is een vis, kreeft of scorpion. This is over. Ik zie dat sommige van jullie proberen liefde te laten schijnen bij deze persoon. Misschien is je moeder of het is je vrouw. Some sort of a oneerlijke situatie dat was creëerd around deze persoon. Informatie komt uit en een eind komt hier aan. Sommige van jullie dat hebben een vis, kreeft of scorpion vrouw en de man, je vader is een stier. Some sort of data informatie komt uit. Licht is verschijnt dat de vader van je kind is een stiermaak of steenbokman. En mensen is nou van op de hoogte dat je kind is de vader van je kind is een stiermaak of steenbokpersoon. Informatie komt uit en het cycle is nou komt tot een eind. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of emotional instability. Dat wordt gebalanceerd. Dat sommige van jullie dat was in een relatie met een stierman. En deze stierman creëert some sort of a problema. Licht is nou verschijnt op deze stierman. En beoordeling komt op deze stierman. Omdat mensen is nou van op de hoogte wat deze stierman heeft gedaan. A cycle is now over. Voor een waterman weeskal of tweeling. Mensen is nou van op de hoogte, some sort of oneerlijk spelletje van deze waterman weeskal of tweeling. En je wordt beschermd van deze persoon. 77, dat is een zeer positief number voor jullie. Jullie zijn de eerste dat heeft some sort of a number frequency. It is good. New start to your materialistic stability. New start waar je boss, dat was een steerperson, heb je ontslagen onder staande voeten. Hij moet je nou gaan uitbetalen. Emotionally, sommige van jullie had some sort of emotional issue and problem met je vader, dat is een stier.
en je civilin, dat is je broer of je zus, dat is een waterman, weeskal of tweeling. Het is nou over, soms de emotionele situatie is nou tot het eind gekomen. Geld wordt vrijgekomen en jullie komen in een positive start. So, een cycle wordt over voor een couple that was door some sort of a moeilijkheden doorgestuurd. En de moeilijkheden komen van een groep of mensen dat zit een couple teken te werken. En het komt tot een eind. Mensen stap in en recognize the unfair spelletje that was on the hand. Ik zie dat een viskreef of scorpionnetje, heel veel van jullie misschien, dus is je moeder. En soms had wat problemen met je moeder en haar man, of je moeder en haar vader. Deze vrouw is nou, deze vrouw komt nou uit of some sort of moeilijkheden. Omdat mensen nou recognize de oneerlijk spelletje. Misschien is je vrouw of misschien is je moeder. Beoordelen is hier op een groep van mensen dat creëert some sort of a problem. Beoordelen op een boodschappenvrouw. Mensen hebben recognized dat de boodschappenvrouw heeft problemen gecreëerd samen met een stierman. En de licht is nou verschijnt. Mensen is nou van op de hoogte wat een boodschapper en een stierman heeft gecreëerd. Mensen nou recognize de oneerlijke spelletje. Beoordelen is hier. De energie van de dove is in het omgekeerd. Heel veel van jullie is beschermd op het werkvloer of is beschermd van een jong stiermaker of steenbok. Bescherming komt binnen. Some sort of a help, communicatie komt voor een couple. Some sort of a help is here for a couple. Some sort of a resolution to some sort of a issue, problemen met een zakenman is nou opgelost. Mensen is nou van op de hoogte wie en wat is gebeurd. Heel veel van jullie proberen je moeder te helpen omdat licht is verschijnd over je vader of over haar broer of over een zakenman dat creëert some sort of a problemen voor een viskreef of scorpionnetje. Misschien this was haar broer, dat is een stierman of creëert some sort of a problemen of mensen is nou gaan recognize some sort of a oneerlijk spelletje van een stiermaker of steenbokman en mensen brengen tot een eind. Geld komt terug voor heel veel van jullie. Heel veel van jullie krijgen geld terug from some sort of uitbetaling. Mensen recognize that there was some sort of oneerlijke spelletje that was creëerd. En mensen proberen geld te nemen. Dat was niet van ze. Een stierman moet heel veel van jullie heel veel geld even gaan terugbetalen voor some sort of oneerlijke speling dat is gebeurd. De dove, de energie van de dove is hier. En de moeilijkheid dat mensen creëren voor heel veel van jullie is nou tot een eind gekomen. En dat is best wel goed. Informatie komt uit over een stiermaker of steenbokman. Mensen is nou van op de hoogte wie deze man is en wat deze man heeft gedaan. Sommige van jullie, some sort of a DNA test komt uit dat een stiermaker of steenbokman is de vader van je kind. Wanneer ik kom op te werk en je zaak of je ondernemen is goed, gaat even door. Mensen vinden wat je doet is goed. Ga even door. Het gaat heel veel financial stability opbrengen voor jou. En dat is goed. Okay? Dan recognize wij dat there was some sort of a negative situatie waar een waterman, weeskal of tweeling probeer some soort je zaken te verdienen van je zaken zonder dat je het weet. Ze hebben deze persoon kapot. Okay? Dan de moeilijkheid dat een stiermaker of steenbokman heeft gecreëerd. Deze moeilijkheid heeft jullie affecten emotionally. Het komt tot een eind.
Mensen is nou van op de hoogte dat deze man heeft some soort of een oneerlijk situatie gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte. Het is een week waar geld komt terug naar jullie. Een nieuw start in een relatie is hier aan de hand. Dat is best wel goed. Sommige van jullie krijgen some sort of a new contract, some sort of a new start. Come in and some sort of a new contract wordt creëerd voor u en uw partner. En dit is best wel goed. Dus een goed week voor jullie Ophiuchus. Zeer goed week als je bent op zoek naar werk. Of op zoek naar some sort of a network, some sort of a new contract. Het is een ja, het gaat je best wel lukken. Dan zien wij de energie van some sort of a break. Sommige van jullie had geholpen. Een nieuwe relatie of een nieuw contract. Ja, het gaat je best wel lukken. Ja, dus break komt binnen. Positive alignment of energy. Yay, yay, yay. Dus Ophiuchus, dat was best wel goed. Ik ga het even zeggen namaste tot volgende keer. Ik wens jullie een succes. Namaste tot volgende keer.